Ja, goeiedag plaatsprekers. Mooi dat je allemaal weer klaar zit voor de Welspraken podcast show. Laat gaan! Ja, ik kreeg een mooie vraag binnen van Janine. En Janine vroeg van, Jan trouwen van, er komt heel veel Scandinavische, of in ieder geval het Scandinavische heeft heel veel invloed aan van het plat. Kan je daar eens een keer wat over vertellen? Ik zei, dat is goed. Dan gaat het, hè. Dus, ik wil dus vandaag een beetje kijken oude waffelijke woorden als er allemaal in Scandinavisch zit in de kum. Een waffelijke uitdrukkingen. En dus eigenlijk, hoe handig het eigenlijk is als je plat kunt, als je Scandinavisch wilt leren. Want ik heb dat zelf meegemaakt. Ik heb een beetje Noors geleerd. Ik heb niet heel ver uitgebouwd. Maar ik was ook gewoon benieuwd hoe dat nou elk in elkaar zat. En hoeveel plat dat er nou elk in het Noors in is gekomen. Nou, het Noors, dat weet ik inmiddels, heeft wat minder invloed gehad. Omdat het toevallig wat wie erop ligt. Maar het Deens en het Zweeds heeft onmiddellijk veel woorden meegekregen uit de Hanzetijd. Dus de vuurlopen van het plat, wat ik nou keieren, dus de ouderwetse vorm ervan, voornamelijk rond Lübeck in Noord-Duitsland bij de keiert, maar ook hier, omdat mijn plat ook slim beïnvloed is door Münsters en Deunters en allerlei andere soorten plat die het heel belangrijk waren in die tijd. Hoor je dat ook weer, zeg maar. En er is een hele mooie webster van, hoe je dat allemaal kunt nalezen. Is wel in het Engels, maar daar red je vast wel met. En die webster is germanic.eu en dan moet je hem zoeken op Middle Low German loanwords in the Scandinavian languages. Nou, en dan kom je echt een onmundige lappen met tekst in. Maar er zit een quote in. En is op Hoogduits, en dan zal ik hem proberen goed duidelijk uit te spreken. Fast auf allen Gebieten der Nordestieg spürt oder ahnt man direkt oder indirekt das niederdeutsche Substrat. In Skandinavien können wir an dem Niederdeutschen nie vorbeikommen. Dus je kunt er niet omheen hoeveel plat er in het Scandinavisch zit. En wat heeft dat nou voor nut dat je dat weet? Nou, er woont denk wel tientallen miljoenen leur door. En die weet allemaal vaste waar een keer handel drijven. Of een aantal daarvan weer vaste waar. Dus als je klok ziet, dan leer je plat. Want dan kan je ook makkelijker Scandinavisch leren. En ik heb het al eens getest. Hoeveel plat uit Scandinavisch verstaat. Het doet even. Je moet natuurlijk niet zo van voet zomaar begint te kwaken en te neulen tegen die leu. Want dan kan je het niet verstaan. Want eigenlijk werkt het precies hetzelfde als tussen onze verschillende soorten plat. Je moet eerst een beetje wennen aan elkaar, zeg maar. Je moet een beetje gewoon aanraken hoeveel als dat overeenkomt of wie zingt dit en wie zingt dat. Maar goed, er zit echt duizenden woorden. En ja, hoe komt dat nou eigenlijk dat het zoveel op elkaar ligt? Laten we daar eens mee beginnen. In de Hanzetijd, dus dat is van 1300 tot 1600 ongeveer, waren er onmiddellijk veel, waren er hele sterke steen eigenlijk. En die steen die gingen handel doen met elkaar en die steuken elkaar deeltjes toe, zeg maar eigenlijk. Dus ze hulden elkaar de hanenboom op. Maar zo te zeggen, ze hulpen elkaar om sterker te worden, om beter te worden, om meer geld te verdienen. En hen gaan drukken ze zo naar boven en komen ze in Denemarken uit, Koophaven eigenlijk, Stockholm, Oslo, daar in de buurt. Ja, dat waren belangrijke steden. En maar je moet rekenen, in die tijd, voordat het begon, was er in Scandinavië, dat waren voornamelijk boeren die daar wonen. En die wijze van samenleven, dit onze vuurrol uit het plat metbrachten, zeg maar, de Hanzeleur, die brachten zo'n andere wijze van samenleven met eigenlijk. Stel de vuur, er komen in één keer handelaren, er komen in één keer ambachtsleur, rechters, kunstenaars, allerlei soorten leur, woer in het Old-Noors, of het soort, de sprake van die tijd, waar daar waar de keiert, hadden ze daar nog geen woorden voor. En waardoor je dan, hem een beetje bieten blijven en hem toch ook een gruintje met te pikken van al die welvaart, al die rijkdom wat ze hadden.
doe je er gewoon heel klok aan om gewoon bepaalde woorden uit te nemen. Of te zorgen dat je in ieder geval hoe verstaanbaar kunt maken in die nieuwe sprake van die nieuwe handelsleur. En dat ging zo wijd dat ze er hele grammatica op ziet komen en het zo simpel maken. Dat het gewoon heel simpel was om te begrijpen voor de handelsleur. Ja, en hou daar voorbeelden van. Zat, zou we niet aan. Ik heb hier een liestje erbij gepakt en het hult niet op. Het zit gewoon, duizenden woorden op allerlei gebieden. Dus beroepen. Een voorbeeld van beroep is een bakker, is natuurlijk een bakker. De beurzen, dat is een bus. Een wapenmaker is een bussenmaker. Want je moet een beetje in de tijd denken natuurlijk. In die tijd, een bussen. Een donderbussen is de vuurloper van een geweer. Dus een bussenmaker. Een visker is helemaal duidelijk wat dat is. Frakt is vracht. Handelen en handwerk. Ook een mooi woord vind ik trouwens is huiker. Wie kent in Nederland kennen we het woordje huiken van normaal vooral. En huiken is dan onbenullig weer. Maar een huiker is iemand die een zaakje op een hoek heeft. Dus een huiker. Een winkelholder eigenlijk. Ook nog een kreuger is in het Zweeds. Is een kroegbaas. Daar zit een heel paar voorbeeldjes van beroepen. En dan ook nog gerei eigenlijk. Werkgerei. Een voesthammer. Knieptang. Schroeven. Dat zit allemaal woorden die ik rechtstreeks verstaan. En dan ook nog in de edel. Aan het hof, zeg maar aan het edele hof. Een eventuur. Een avontuur. Een vrouwken is een vrouwken. Een herre is een heer. Hertog is een hertog. Wie kan het allemaal met een beetje muiten kan het prima verstaan. En dan komen we bij de regering uit. En de kerken. Kerken. Een burger is natuurlijk een inwoner, een burger. Een burgemeester. Ja, ook een mooi woord vind ik. Een dommer. Iemand die doomt. Dat hoe verdoemt, zeg maar. Dus een verdommer, dat is een rechter. En paaske is paasken. In het militaire en bij de soldaten, een afdeling is een afdeling. Aanvallen is een aanval. Een angreep is een angreep. Kruid is buskruid. Een nederlaag is defeat. Dus een nederlaag. Oorlog. Panzer, plunderen, reizen, trommelslager. Spreekt me natuurlijk als drummer onmeunig aan. Trommelslager, dat vroeger op het slagveld, dan was er één en een trommelkeel. En die zorgen voor dat leus ik weer een beetje in de strijd durven te gooien. In zijn scheepsbouw. Bootsman. Een bootsman, een dok. Vaartuig is een vaartuig. Visserij. Vrijbuiter. Een haai. Het gaat onmeunig ver. Iets eten, bakkelse, is een gebakje. Brandewijn, vroegkost, de vroege kost, het man eten, vroegkost. Fruit, gaffel is een vork, een vorke. Hoesgeraad, dat weet je allemaal wat is, de hoesraad. Ik kan maar uren vandaan doen, maar de liefste die hult me niet op, ik heb geen ene aan. Een ander mooi verhaal is, ik ken iemand en die weet ook een beetje hoe dat plat en dat Scandinavisch zich verhult. Die vertaalt heel mooi Riesische woorden met een Scandinavisch sausje uit te spreken. En een van zijn favoriete woorden is onze broeksaanwijzing. Als je een elektrisch apparaat koopt, dan krijg je door een broeksaanwijzing bij. Maar een beetje duurbladen, dan kom je bij de Scandinaviërs uit. En dan is het broeksaanwijzing. En eigenlijk is het gewoon hetzelfde woord. Alleen net even niet aan zouden spreken. En dat geldt voor een heel bult woorden in de Scandinavische strekken. Maar het is niet alleen maar in woorden dat het wat ingebracht heeft. En natuurlijk ook in uitdrukkingen. En een mooi voorbeeld is eigenlijk, ik was eens een keer op een verjaardag en ik had kundigheid met een uit Den Haag. En de jongen uit Den Haag, die komt ook Noors. En hij heeft ook in Noorwegen gewoond. Dus die kende precies. Maar aan het einde ging er wat voort. En wat zeg je dan in Twente als je voortgaat? Dan zeg je bedankt voor ons. En Nederland hadden weinig verstaan natuurlijk. Maar toen de leur dat zijn, ze wat zeg je? Ja, wat bleek nou? Ook in het Noors zeggen ze tak voor ons. Als je voortgaat, zeg maar. Bedankt dat je onze hart hebt. Bedankt dat je voor ons gezorgd hebt. Tak voor ons. Dus dat is een van de uitdrukkingen. Op zo'n dagelijks niveau heeft het Noors platte woorden. En
Nou ja, ook la océ, la docé. Want ja, ook in de uitspraken zit heel veel van ons in. Eigenlijk was veel door, waar je in mijn Rieses heel goed hoort, is daar heel veel de neuze krijgt, zeg maar. Wie zingt bijvoorbeeld ons? Wie zingt niet ons, maar wie zingt ons? En wat er in het Scandinavisch is gebeurd, is dat die neuzenklank voort is ervan. Ze zingt dus niet ons, maar ze zingt os. Zelfs als in het Engels, as. Wie zingt bijvoorbeeld als een vuurzetsel, zeg maar. Wie stekt het er maar bij haar is die neuzenklank voor de dus ze zingt i. Dus zonder een n erbij. Als je dat weet, zulke kleine dingen, dat kan ook onmogelijk helpen om die spraken makkelijk eigen te maken. Ja, wat heeft dat voor nut? Ja, het kan ook onmogelijk voor de heel blijven. Als je weet halen, dan is het makkelijk als je de leuven staat. Nee dan. Ja, en de grammatica, dat is vrij versimpeld. Ja, dat dus natuurlijk Old-Noors. Een Old-Noors is helemaal op de skuppen gegaan toen ze onze vuurrol daar met haar spraken kwam. Dat zat gewoon heel lastig in elkaar, eigenlijk. Ja, voor die lui zelf natuurlijk niet, maar voor ons in het alleen, daar begreep je wie niks van. Je kunt dat dan een beetje wieren in het Islands. Nou, dat heeft een Vietnaam van en misschien wel veel, ik weet niet precies. Want ik zeg geen expert in het Islands. Maar ja, het heeft gewoon zo'n... al die namen van, die zit de aan. En wat oude bleef, was gewoon een hele simpele grammatica. Om een voorbeeld te geven. Ik ga, is jij goor. I gaat, dat is bij ons al verschillend. Dus ik ga en I gaat, daar zit een T bij achter. Maar in het Noors is het jij goor en du goor. Dus er zit geen verschil in. Gewoon alle werkwoorden, alle verben... Voor de Duitse toehoorders, alle verben, die wordt op ene wijze vervangt. En dat is heel simpel eigenlijk. Ja, jij goor, du goor, han, hun, det goor, wie goor, dere goor en de goor. Ik ga, i gaat, he, ze en het geet, wie gaat, ile gaat en zele gaat. En ik vind het mooi, ook, daar kan je een beetje aan horen hoe simpel dat eigenlijk is. Wie zingt zeeleu gaat, dus zeeleu, maar in dagelijkse omgangsspraken kan je ook zeggen de door, de gaat. En dat is ook wat in het Noors is al gebleven, de goor. En ja, het is gewoon heel simpel. Je moet maar eens een keer gewoon een Noorse kranten luisteren op internet of zo, en dan kan je vanzelf zien hoeveel woorden je daarvan herkent. Nou, dat is ongelooflijk hoeveel of dat is. Het Noors, wie snakken Norsk. In Twente kennen we het woordje snakken niet. Dat is dan kuien of praten. Maar in Zweden hebben ze wel het woordje praten. En in Noord-Duitsland hebben ze ook het woordje snakken. Ba. En in Groningen en Drenthe betekent het woordje snakken, dat kent ze daar ook, maar dat betekent weer groot spreken of opscheppen eigenlijk. Hoe zelf groot vuurdoel. Dus zo hangt die spraken heel kort bij elkaar. En het is eigenlijk wel vrij vreemd en jammer eigenlijk dat dat in Nederland niet meer aandacht heeft. Want dat zal makkelijk op de school een zeg kunnen worden. Of dat er les zou kunnen, of wat dan ook. Maar je moet niet zomaar denken dat plat alleen maar voor uw eigen dorpje is. Of dat leur zomaar hebben besloten om zo te gaan kuien zomaar in één keer. Nee, daar zit een hele structuur achter. En daar zit een hele historie. Er zit duizenden jaren historie achter. En het is heel bijzonder dat nu in 2018 nog altijd zo duidelijk te vernemen is aan al die spraken die door de jaren met elkaar in contact hebben. Je kunt genoeg cursussen vinden op internet. Ga het Noors leren, ga het Zweeds leren, ga het Deens leren. Deens is weer een ander verhaal, dat is weer vrij lastig met de uitspraken, want dat heeft weer een hele andere ontwikkeling doorgemaakt. Maar voor ons, denk ik, is het vrij simpel om vooral Zweeds goed te leren. Een weke, volgende weke, neste uke, neste weke. Kijk, ik gooi het een beetje door elkaar nu, maar je kunt wel horen, als je er een beetje wat bij aanhoudt, dan is het goed te gebruiken. Dus, verdiep er nu in, ga erachteraan. Je zult zien, het is hartstikke simpel om die spraken te leren. En het is ook hartstikke mooi om te doen. Dus, dat was het voor deze keer. Hij zelf ideeën, laat het weer. Reageer op Soundcloud, reageer op YouTube, hoe je dit meteen komt. Op Facebook, Weltspraken. Of door dus een mailje naar weltspraken@gmail.com. WEARLDSPROAKE.
Nou, en inmiddels beginnen we dat mooie zilverbakken versken alweer. Dat betekent dat we het ene ziet. Laat gaan, laat de kapot koken. Tak voor ons.